von der war ich, was sehr einfach merken. Wobei leider was sehr erscheint sind. Dort nennt sich Poor Man's Steak. Armer Maun Steak. Das ist ein Steak, aber das ist von gemoldet Rindfleisch gemerkt, von Ground Beef. Carne molida de res. So, nu wollt ihr dort wissen, was wir dort brocken. Und wo einfach dort ist, dann guckt die gleichen dort sei. So, wir wollen sagen, was von der was geben. Dankeschön. Okay, das erste, was wir wollen tun, ist das, was ich dann an Gravy oder Schmonfahrt merken. Hier haben wir einen halb Köffel Malz. Einen halb Köffel Malz. Einen halb Eetlepel feine Peterselie, wat je haben, wat nicht dann gedreht, aber von einfach einen halb Eetlepel feine Peterselie, Parsley. Und hier haben wir 2 Doosjes Crema Mushroom, Crema de Champignons op Spanischvlees. Ik wil je nog een beeld doorwijzen van dichterbij leren. 2 zijn doosjes er staat, dat maand. Dat is een beetje dik, een beetje pilsgeschmand. Cream of mushroom, die dat erin. En dan die dat fijn wat dit hier al fijn is. En dan zet je dat het ziet. En dan wordt het vlees erin. Ik wil je wijzen. Zo, wordt dit dan met alle hier, maar het fijn is. En dan zet je dat het ziet. En dan wil je wijzen, dan wordt het vlees erin. Wat we dat gebruiken. Ja, dan wil je wijzen wat we hier alles mankt doen. Hier haben wir 1 Kilo gemoldenes Fleisch, Carne molida de res, Ground Beef. Hier haben wir 3 Kuchen, so eine Saladitas, Crackers, die wollen wir fein merken, wir wollen 1,5 Köffel von dort behalten. Und dann hier haben wir 1 Köffel Malz. Und hier haben wir, was wir nennen, Italian Seasoning. Ich will Ihnen dort mal wiesen von dich bei. Das ist Spezia, so ein Italiano. Ja, dort sein, so ein Teilen am Stuhl kippen. Een halve theelepel van dat. En dan een halve theelepel chesnickpulver, garlic powder. Halve theelepel sippelpulver, onion powder. Halve theelepel paprika. En een halve theelepel cayenne pepper, een rode peper. Want je dat te stuk is, dat je een beetje weniger, 4 theelepel vlees. Hier hebben we een halve theelepel peper. En daar hebben we een halve theelepel zout. Nu gaan we dat vlees erdieren. Oké, dan willen we maar dicht met dat vlees. Hier hebben we dat 1 Köffel Malz. Dat we dat hier maken vlees. En dan dat 1,5 Köffel de crackers, de saladitas. Die 3 kuchen, die hebben we fijn gemerkt. Dat we een lust nemen en er al half aan 3 jaar. Dat we dat hier nemen. Dat Italian spice hier nemen. Sippelpulver, chesnickpulver, zijn rode cayenne peper. En hier hebben we paprika, peper, zout. En nu hebben we ons de hanger schwien. En dan hebben we dat fijn durchkneden, niet verschrikkelijk. Was er alle fijn durch anders. En dan worden we klaps maken. En dan wordt het wijzen hoe die worden broeden. En dan hebben we die wat gebroed hebben, dan hebben we die nog. Dat schmonfahrt wat die gewoon eieriert, dat gravy, waar dat even juiten. En daar wel wie. Schijn het ook als eten. Doe, nu wordt het fijn eruit hier. En dan wordt het klaps merken, wat je kunt wijzen wat we aan het nächste doen. Nou, nu hebben we de klaps eruit. Dan nemen we nog wat meel wat we hier hebben. Door nog met pepermank, zoveel stier aan het blijven. En 10 best gezout, niet te veel. De klaps had je wel gezout. Dan richten we dit fijn durch. Sehr fijn durch. So, en dan nemen we de klaps. En dan doen we de fijn en meel aandokken. Dus hier gaan we uit naar Mexico. Dat doen ze hier vielleicht ook nog. En dan waar we in een pan waar we door 2 eetlepel butter nemen. En 1 lepel olivenoil. Die kan je zo'n schmutzbrokje wel. En dan hebben we klapsbrood. En ik wil hier nu 2 lepel, ik wil je dat wezen. Hier de pan heet merken. En dan wil we hier een stuk 2 lepel butter nemen. En dan wil we door voets een beetje olivenoil, dan wordt de butter niet zo zwart.
Ein Lepel voll von ungefähr. Ja, dann haben wir angefangen, Klops zu braten. Wollen wissen, was euch am Schmuck ist. Das packt einfach einen Schmuck zu lassen. Wir wollen hier drüben so ein gut braten. Wir wollen den noch backen. Bloß dann jeder die Pembrün backen. Dann nehmen wir die Rüte und dann wir noch backen mit das Schmondfett drauf. Okay, nu haben wir den Klops alle Schmuck brun gebraten an beiden Seiten. Und hier haben wir das Schmondfett, wo ich in Schweiß wird ein errieren. Nu werden wir die Klops hier so fein angeschaben. Und dann werden wir die backen, 350 Grad Fahrenheit. Für about eine halbe Stunde oder vielleicht 40 Minuten, 45 Minuten. Und dann soll das rein sein und das kann dann dort auf Edschocken oder Schabeln oder Kieltje. So ist es wel. En wij dat hier een beetje van even geschapt en deed nog een beetje aanheven dat er nog een beetje onderaan deed. Nou, kijk maar. Wow, dit lijkt wat was heel fijn zijn. Krijg is dat. En nu waar we die bakloon abhärten met 53 graden, nu wordt je nog zo'n goldpapier even. Zum Taudeiken door die spretsen dit. En dan wordt je wijzen waar het zit, want dit is een halve stunde 40 minuten gebakt heeft. En wat je echt leeft nog mal wat frischer te proben bij ons. So, ik ga hier nog wat van dit schmondvat even gehouden. En hier hebben we nog 4 klops, zijn de ploot weer vol. En hier heb ik een doosje, wat het naant chipotle peperschoten. Dat zijn gerekende peperschoten, dat zijn voor het eerste jalapenos, gerekende. Maar dat is een beetje een rode, kijk maar. Nu worden we ons dit nog fijn draken en dan wordt het hier zo mank het schmondvat mank. Dan wordt het een beetje een fijne, rode schmondvat hier, dan hebben we dat hier even. Doet niet te veel, doet plus maar 1 2 klops. Ik word hem echt licht dit. En wat ik dit een beetje wat van hier zo maken, wat je deze wat het hier smaakt, dan wordt het een fijne, rode schmondvat zijn dat even. Ik wil dat wordt ook zeer schön smaken. Dat heeft een beetje zo'n gereka daar gesmaakt. Nu kijk je maar voor stroom de kleur zegt. Hij dat voor ons weer smaken. Dat is wat zeer fijn. We willen het niet verschrikkelijk stoken. Ja, dan denk ik dat deze klops even. Kijk je maar. Dat wordt je maar wunderschön een beetje onheven. Dat wordt er al weer onderaan dat. Waar we dit zo nog bakken van een stuk 30 minuten. Maar kijk je maar. Want hier laat je maar zo'n smaak van kuipje ook. Am Stur, wo sie Peperschoten verkennen, das sind Chipotle. Dort hat einen sehr schönen Geschmack, das sind geregelte Chile. Haben sehr schönen Geschmack. Wollen wieder Lothar sein Wiesen, wahrscheinlich dort schmeckt. Okay, die erste Sauce erst hier nur über 44 Minuten werden, oder 44 Minuten. Nun werden wir sehen, wo das sieht. Und dann geht das Chipotle hier näher. So, dann haben wir 40 Minuten dort abbacken und danach sind wir ready zum Eten. Nu werden wir hier mal mit genannt checken. Baby. Check mal. Wow, dat prizzelt. Ik wens je kon dat retten. Dan wat ze dan doen. Hier hebben we nog wat van dat parazzel even gehouden. Dan strijven we dat nog alweer een klein beetje even. Ja. Doch. En nu zijn we hier zum Unkasseten. Ik wens wel de ene weer smaken. En waar je eetschakenbrie gaan, naar schabelen, naar een kieltje, vrennetje, wo immer, dat kan je eens voor touw eten, naar bloos groot zo. Daar werden we ons hier mal een beetje uitnemen, bloos zum smaken. Ja, nu werden we dat mal smaken. Boy, daar werden we dit nu mal smaken. Nou ja, dat golf die ik heb hier gehad, die heb ik nog 3000 andere. Dus ik kan maar zeggen, we dankbaar zijn dat God ons wat gezegend heeft en dat we nog leven in dit nieuwe jaar, veel dank niet. Zo, een dankbare menselijk is immer veel schaft en tevreden. Zo, nu hebben we dit moeten smaken. Dit zijn we bloos een paar biedekjes, ik wil bloos een beetje smaken. Maar einfach sagen, dat schmeckt sehr schön. Nu nog een rode schieven. Ik zat hem door bier, dat zieltje. En dat bloos je rood zo.
Oh, van dit, ik koop dit merkje op. Dit wordt je niet leuk worden. Dat is die zo dik. En dat smaakt zo schijn. En dan nog dat gravy, dat smaakt van nog even schaap. Nu je eet schap en dan even een sneed fris het brood. Oh. Nu leven we nog naar dat andere, naar dat chipotle. Nu zijn we dat wat smaken. En we gaan, ik ga vandaag een grote moedje gemaakt met alles. Ik ga vandaag een beetje terug. Ik heb een beetje jas. Op een keertje tot te eten schakken naar een rijst sogar. Met rijst wat jou eten, naar een blootje rood zo. Ik heb gemerkt dat dat smaakt zo schijn. Nu leg ik bloos nog naar het eeuwig wat je ook nog smaakt met het chipotle. Met de gerekende peperzout. Ik weet dat wat ook zo schijn smaken. Dan zijn we dat voor allemaal. Nu gaan we kijken wat dat chipotle voor mijn steak zit. Wow. Nu gaan we dat moeten smaken. Nu gaan we dat chipotle vlees moeten smaken. Ik moet zeggen, dit moet de krachtste zijn het leven van een beetje dollar. Een beetje fijn, branderig. Sehr fijn. Wow. Zoals ik zei, je kan het zo erreren als je een taak hebt, niet te sterk, maar een beetje smaken. Maar ik wil zeggen, dat smaakt fijn. Merk dat ook en laat me weten, dat wordt je niet leuk worden. Dit is wat zeer schijnend. Dankzij, zijn we ons het nächste Mal. Wow.